En jij bij Dunje van Plione Calais, ga je kutje gaan nog koprach, gebabest wie kopert de Lewis offshore konlig, gus kara arne shugal hadish, am een nunkia tjek is nunget. Hanny Colin McKeevers, Peter Webster's Taramot McCaskill, Hanny got ranger am Nikin Koru Yanu Management buyout. I was Hamish Koru's smichiat in Chedesh Ganigarach on April 1990. Dat starten is vaak door die konen ten een. Ach, geumschen tools, wat die termen kamal tools, maar jullie starten de fijn op het de rolling machinerie is. Wat kamat die termen doet ik niet aan, maar je nepallige waans, van nepallige waans jolig in de oil-industrie. Wat Gia Riketor. We was in hier shoppen te Michiel September 1990. Agus hoorschijn tokal na de nacht van Ocean. Harodanje wie aan dat oranje security. Agus haschijn voor gantanje wie aan go feschget 3 mil danje wie aan nach mian hier de was in wie nacht. It was a bit different then from the times before that. Different financially, different hours. Different way of thinking altogether. But I worked there for 5 years. Het was dol, maar zo'n kan het trivialisch gaan eventually start van downturn als een hol. Ach, was study going 97, heb ik gezegd. Hoor je nooit op een hol ga je schiers, die schiers, through 1998. Van rust maar er ieder eens. Van rust naar supportige vatte cheeses, zo'n groep kale boeren even. Hier maar juist Gia Riketor. But once again, the ups and downs of the international oil business and competition from various other sources and lack of winning contracts, they went into receivership. I think one of the weaknesses is they didn't have a backup of a multinational that could support them and help them. I suppose with the yard having closed under Herima, there was a lack of confidence in some of the employees on the island coming back to the yard, and the market they were looking at was quite small. En jij gaan is tjulig in het hele hinke krieg, waar een nieuwe marke van een arnisch, gewie iedereen gekroep, le lucht trusinem 4. Han gat stjach så skat konto hulkal was nacht tot de hulkal higat dan te Michiel am nacht is a workshop. I was horskat organizer auction na mach jedingen heuri. Ik ne krigat jagat ik kreeg hulkal burger. Few years gonna pennies na pencil en va is no officials te Michiel. En gan Putin bewoonband zijn een multi-wheel trailers was in het jaar nog. Agus wat wordt miljoenen. Agus de rolling machines, de cranes, heb je ook een kutje van de trust. Agus van Highlands and Islands Enterprise zijn er maar troglogen waar je ook een vies. Agus man bieg zijn bigayantig, man biega de falla kutje. Agus man biega de falla, ga ik meer aan chances van open beyond tulig. How we can tool sound on den je met die zo'n chopping was in Janu. Ach vind een hol kaal zijn vanaf kun terug de hon. Was zijn. Daar goes.